Die hele McLeod la Carrage, il a l'air de dévier la route. Ja, juist waar, die hele, ja, maar dat is ja, allemaal vigilant, die wie en door, quoi. Mais toen doet laat me mooi. Non, mais juste voir que de McLeod, la Carrage, en mode, mais j'ai dit, monsieur, oiseau en mode, en villa. Die wie en door, wie je kreeg dan, maar ja. Ja. Vidunente, même ce mot, die vionente. Ah ja, même ce mot, dat is zo'n ene, die wie is nou, ja. Mais c'est die wie, wie je geladen, die wie den door de zon, quoi. Ja. Après, vigigret, juste voir, dans la ville, quoi. Ah ja. Awa que cheu, et bête, on a gagné d'où, juste voir, puis en langue. O dan wel, prajeer, vigigret, aan den trouw was wien goed, ag ondeven ze zo'n wie de pubertiers. Allo deteur de hun ons te lezen door, dan wij braat, ze goed wie je bier, ja. Tout wie mos. Tout wie je, ja. Ja, Das ist nice, ja. Ja,teur de, mi hadden ze wien door, moesten we hem waar roze van de nos, ag goede, hem alpe de wil wie je in door ga gillo, als ze net wie je bier. Bien sûr. Ja. Comme une grâce, Ja, just waar, ja. Ja, allo da la comin ago pis muntet cel mus he tun du agosto quoi. Ja. Ja, mais da wa ken ben a bois. Redo, sind da wie get bon wie nité tout a torre da bord da trange ispus da quoi blam den dur de gerset quoi. Te wa ki dur de kim mars pe. Ah oui, dur wie je bon wie je dur. Nou wie je kakalas me bon wie je. A creuse wie je ndro matres pe. Ah dan red wie je risene niet tout ça. Gap beso dus in le na. Oh, dan gaan trange, me change wil me zaden hon gaan trange. A wie je lada blije botot van ons. O, ik denk de wasje wie je laat. Ze heel vals kan daar een trange piso sans de quoi, ja. A gouache dite so risa. Risa was. Puis il m'a créé du point monde wash à trajet, il y a juste. Ja, juist, ja. Les gens, j'ai dit, mais washo. Non, rein wie je niet, rein wie je gret. Maar ben ik gewoon commencé met bipla wie je gret niet dat nee. Mais ma vie, j'ai grin washo, bah, repra, vigigela, mais au rond de wash. Jo, de mitad nee goed, quoi, ja. Non, mais. Ah ja, da was ele mo wakit bij mes rond te waschen, quoi. Ah, ja. Ja. Maman. Ja. Mais gouache modèle signifie rinsa, netad. Netad en trouw, ja. Netad a was, quoi, pugur, kushal go, wie je gendra pa tout de prajeer, de blamme de go door, zo. Ja. Don, moi. Oh ja, dan wa, wie je, no? Ma clé, juste was, a mose. Aga watom guachubin. Ja, just waar den door dan blam de go jelta brit quoi. Nanke dan een bit dan guachubin dan nam we je la guachu quoi cela. Dan ja. Ja, just aga we verifiëren de blam en da rosie ontak quoi. A mosse we je jelta brit la ke ba miskalander hier ik bechal. We je willig tegen zo wie land tot de bijent am jelte heul quoi. A oiseau da hezige. Ah ja, da bi je de her. On voit que Gwen envie de digérer la feuille, bah. Et bien nourrice noix des villes nègres, la noix man, mais puis je t'en viens au bas, soit gueulard, quoi. Magadur, soit quoi. Mien vagadur, soit, ja. Et t'as une magadur, dit. Puis ze profite de golf, quoi, puis ze zeepes, quoi, hein. Mais dan, puis je lakke tam, hoe jij moest de hiesig, wishal, bah, ne vamse, ben, hiesige willen, waren daar. Pugur gon wie je de jout cel disque met land zoals a petur jout goede willen en wie je gulla goju quoi. A Milchen. A Milchen wie je ja. Is a Milchen wie je. O Milchen ru wie je lakke weer hiesik fleur ru agisse ja. A Milchen Gwen. Ne bet an rauw weer zo meer wie amme dianne quoi. Me loderij do hiesik heb wie je niet ru quoi. Me gulla wa Milchen ru de quoi. A Milchen glas. A wie je o a mate ja. Ja, da heet ik man. Ah ja, me Paris Milchen glas. Gulla wa Milchen ru. Digere en gulla Milchen ru quoi. Zout a Milchen glas o a mate quoi. Me bitte ma clé juste waar da pot de scarais na la dim wa marve d'orveur die ganton die var a Milchen. Ja, maar naar o ride ja. Ja, me model fait dat la a Milchen var reu. Ah ja. Vina la dim na kast riabrit izout waar pak. Ja, me benauw commence de Milchen de wingen dan pugur a Milchen re gas pas koffer zout a geturn hoye tot a vision tullet kau ponjara is. Ik ken trokao. Trokao ja, justo ja. A goedene zi hoyen cel ben wie je jagen tul da wie no penai kozach. Me de waar Milchen rein had zo surtout de hiesige rein kid meer zo wakamate quoi. Surtout puis je gwen dan tam. Non, ne wakamate. Ag Milchen bieren wie je gushal ba fonsen door ag is geen zo a natuur de sol
Ag peseba zo de rie, dus sinds goeien te waren nou. Milchen bier. Ja. Milchen alleen pas. Ja. Me pe vigerie welchen bien me wiske for sig ja op ni vis og rie welchen bien lak net de hoe quoi. Naja. Pas tom de milchen. A Paris méchen tom de begun der hoien sur. Ja. Pas les controba ha. Nan arme vige rinse de gag welchen pateu lidet mosse ba loch. A de vige tapat mosse wiske tom quoi. Aber me luske ba ha hin domme. De villa land wiske frike dan dahe ba hom. Jo, we shall goos bawaka de 3 years land. Vige friket ga tamboer na vige ga trodebers. A vige frike land hizi a silva bravarte chaque nou. A modala land no rust zag. Wat je was een kwart vige bij de ma. Am basel hoor. Am vige am we shall mem skwel basel hoor nam. Me en ni nakke de ni hoorn bire ga kwart matris. Men na ha pit de mars ni vige punder me strakwa. Ja. A vige frike dan. Frike de barom. Me am vige laad ba een loer. Ja, nikke rom vige gedam. Am vige laad een loer. A pilan vige gede. Gezut. Vige pile landberspa. Ja, am so. Keteli. Zijn chamaische zo gezag. Maar ja, na ga bileers wel. A bileers land. Ja, een manege wat doet meer. A rogo aan 3 years land gauw roda. In 3 years land in mijn straat. Ja. Goeie dan moest ik 3 years. Ja, niet lang 3 years qua, ja. Wel om 3 years al worden. Mijn moed, ja, juist zo, ja, mijn moed wie je troot qua. Mijn zijn apaprit. Ja, dat is schon bij penale los, eigenlijk. Schon peut de zamluden zo bij zijn machine just hoor. Maar ça c'est un nouveau pièce ou Peter wie je het. En daar wat duurrood en nee drie wij ben de Israëland. Loanjen nou bij haar machine, bij haar rode drie ook bis loanjen. Op het droge land hebben ook op bewisje loanjen de passeerpuge dood zullen Israëland moesten qua. loanjen? Ja. Weet je dan? Bij haar gontel. Hoe wil je leven met bij blamme de drie maat qua. En dat is groot qua. Ja, gandom, ja. Dan missen we haar, ja, waar jullie de vision kwamen. Pas daar, er hiezen we shall goed wat de manege, ze wist daar gazig waar manege, aga onder hier landen, aga geen zesje landen, aga loanjeno droge namen met stam in drawa troka manege, ne wist gegaan daar een kind qua. Nou daar rook qua. Ja, dus daar, ja. Moet kosten van. Ja. Gaan we zien wat daar moeten ja. Goed wat moet de biele land, de moet Bernard. Goed had we wakker bonen biele land. Toen ze bij damme hadden, waar we bregen manege moesten, 3 jaar gazig de blamme deed pas haritten qua. Ja, model bewijzen dien bij wij leren hoe je haritten. Dus toen we zijn waar vrier, en nu haritten kippen hoe we ritten tegen 3 qua. Zijn daar een deze gazig even zo. En we zo is het waar, we rondom een gwaldi, alle rondom tol die blamme deed tegen don. En die mijn pizada, wie je beter met broer Amerika's goed pieuw hebben waar weer gezegd, blamme van pizada 3 gezegd. Ja, precies waarom, ja. En mijn broer was kosten wit, toen wie je laat alles te hard dan brengen, die hij de meid wie je laat. Toen wie je beer puppeteur me zaden, la bon, brengen hem te bilan, maar vind je wie je prist houden, toch. Ja.